De schuldeiskes van de failliete zwaargroep Asana krijgen heeguit een trede van haar geld weerom. Dat is de inschatting van curator Hans Silvius. De curator heeft vanmorgen zijn faillissementsverslag publiceren. Hij heeft een bod vernuver over het besluit van Nijsmelling in Drachten om miljoenen te investeren in het dokkermuziekhuis de Sionsberg. Het boom van Frieske Vogelwachten was het zijn naaiswargers voor de hazenpest. Het al ziek en dere hazen rent nevens de natuurorganisatie op. Het is zaken van die beste autobloon, zei voorzitter Rendert Algra. De bacterie die de pest oerdraagt kan al via een lietswoensje voor ziekte bij mensen werken. Nederlanders hebben grote twijfels over de participatiemaatschappij. De meeste mensen vinden dat de oer iets zijn eigen verantwoordelijkheid heeft en die net ouderskomen kennen op het burgers. Dat is blijkt in het onderzoek van zorgverzekerder Achmea. Solidariteit in Nederland, wie het thema van de Achlem-lezing die het Achmea organiseren. Een vrachtauto is vanmorgen vast komen te zitten onder een viaduct bij Haas. De wijn kwam klem te zitten op het plak dat de Kimsderdiek onder de N21 trokje. De vrachtauto uit Spanje, hier blikjes om boord. Chauffeur is onderzocht, volgens mij werkers van een ambulance. Het verkeer voer stadig om de klemzittende vrachtauto heen. Jong en vannacht is het helder, er ziet haast geen wind en het kwallet hou naar een graad als 2, met plaatselijke kans op froostende groen. Morgen zinneskin waar, 13 graden, de wat eerste wind is zwak ontmatig en die helpt later on wordt vrij krachtig.